Heeft de burgemeester gisteren een oproep gedaan, hè, van alle spanningen die op dit moment in Turkije zijn, haal dat niet naar Rotterdam. Het is wel heel erg dat het daar is, maar hou het in Rotterdam vredig allemaal. Toch gaat het mis. Er circuleren lijsten op internet rond, waar ook bedrijven op staan, maar ook mensen van de Gulenbeweging worden daarop genoemd. Mensen worden geïntimideerd. Is het überhaupt te veranderen? Dat is zeker te veranderen, want de spanning in Turkije is nu op de hoogste punt, denk ik. Die spanning die wordt gereflecteerd naar buitenland, ook en onder andere naar Nederland. En dan als de spanning daar gaat zakken, dan zal ook hier de spanning zeker zakken. Daar ben ik zeker wel overtuigd. Maar ik denk dat die blijvende spanning is natuurlijk dat er dus mensen met elkaar niet mee eens zijn over de bepaalde gang van zaken. Daar moeten wij gewoon duidelijke uitspraken over doen. Van je hoeft niet mee eens te zijn, maar dat andere meningen moeten er ook kunnen zijn in deze maatschappij. Daar moeten wij aan werken. En niet intimideren? Absoluut, absoluut. Nee. Gaat dat lukken? Nou, denk het wel. En wat voor termijn dan? Nou, ik denk na de grote vakantie, komen we weer bij elkaar. En dan gaan we dus ook die mensen, die koepelorganisaties die vandaag niet aanwezig zijn, zullen wij zeker benaderen dat wij dus hier aan werk moeten van maken. De partijen willen vanavond niet eens allemaal met elkaar om tafel, kunnen niet met elkaar om tafel. Ja, dan kan je wel zeggen, behoud de rust en vrede in Rotterdam. Maar daar komt dan toch weinig van terecht. En vandaar dus nogmaals dit zeg maar, oproep, ook via zeg maar, UTV. Jongens, neem je verantwoordelijkheid. We zijn al divers genoeg. We hebben allemaal eigen ideologieën, andere manier van hoe we staan in het leven. We zijn gelovig of we zijn ongelovig, noem maar op. Maar dat is juist wat ons maakt, wat we zijn. En dat is een diversiteit en dat is een verrijking. Zie je het niet als een bedreiging. Accepteer het gewoon dat we anders zijn. Maar ga niet alles wat je op je bord krijgt vanuit zenders, Turkije, één op één kopiëren hier in Rotterdam. Want je buurman, je neef, je nicht, dat zijn geen koepelegers, dat zijn geen terroristen. Dus ga niet mee met dat propaganda. Accepteer elkaar gewoon en ga niet elkaars hersenen inslaan.